Belgisch-Amerikaanse start-up Cosmic Aerospace stelde op Droompoort Sint-Truiden de Skylark voor. Een gloednieuw elektrisch vliegtuig met een bereik tot wel 1000 kilometer. CEO Wart de Kaluwe ziet het groots. Hij wil met dit soort vliegtuigen de 2500 regionale luchthavens in Europa verbinden. Op groene stroom. Wel, we geloven in een parallel circuit met de grote internationale luchthavens. Er zijn 2500 kleinere luchthavens in Europa. We kunnen ervoor zorgen dat we parallel zorgen voor een zeer snelle connectiviteit die 100% emissieloos is. Het wordt niet alleen een heel duurzame manier van vliegen, maar ook een heel snelle. Wel, het is een ander model dan de grote luchthavens, waar dat in grote luchthavens natuurlijk de volledige ervaring, de experience belangrijk is, omdat het ook een zeer complexe omgeving is met heel wat passagiers. Hier gaan we inderdaad voor de kleine aantallen en zeer snel boorden en onboarden van vliegtuigen, waardoor dat je de totale traveltijd echt wel kunt verkorten. We zien nu de eerste realisaties van elektrische vliegtuigen. Hoe zit het met laadinfrastructuur? Die gesprekken zijn bezig en we hopen dat events zoals deze ook naar de overheden gaan laten zien waar dat eigenlijk de toekomst is. En dat we op dat vlak toch ook in de eerste instantie wat ondersteuning krijgen. Ik maak daar de parallel met elektrisch rijden. En men heeft dat ook beseft dat die laadpalen eigenlijk op een bepaald ogenblik wat de bottleneck waren voor die ontwikkeling. Men heeft daar zeer sterk in geïnvesteerd. We zien ook dat dat economisch rendabele modellen kunnen zijn. Dit is een stukje ondersteuning om dat elektrisch vliegen mogelijk te maken op die regionale luchthavens, waar we toch wel naar de overheid kijken die op die manier, op een zeer constructieve manier, kan die ontwikkeling naar zeer ecologisch vliegen kan ondersteunen. Wat zijn nu de volgende stappen? Wel, dit is een event met een schaalmodel. Ondertussen werkt Cosmic verder. Er zijn verschillende zaken dat zij moeten doen. Zij moeten werken aan die certificatie. Er is natuurlijk heel wat engineering nog. Vandaag is ook een belangrijk element om naar potentiële investeerders te laten zien dat dit werkelijk aan het gebeuren is. En inderdaad het geloof. Ik maak daar ook wat de parallel met het elektrisch rijden. Jaren geleden waren er ook heel wat mensen die het niet geloofden of allerlei redenen hadden. Wij moeten laten zien dat dit ook wel echt aan het gebeuren is om die middelen te kunnen vrijmaken om ervoor te zorgen dat dat ook zo snel mogelijk kan gebeuren. Een opvallend kenmerk van de Skylark is de lange vleugellengte. What we're combining here is really glider-like efficiency, but in a package that works for commercial aviation as well. That's not easy to achieve. Getting to very high lift-to-drag ratios is really the key aspect here, and electric propulsion is really the key enabler. And that is what we're doing in this package of Skylark. In de twee lange vleugels van de Skylark worden heel wat motoren ingewerkt. Our Skylark configuration, the all-electric aircraft, has 32 engines in total that are of the same size as the engine that you can actually see perhaps behind me here. So yes, it's many more engines, but it's the same technology. Those engines are all identical. Which actually helps a lot. There's a lot of commonality between the engines. It does help with economies of scale, and electric motors and engines are just much similar than gas turbines. So that is really what enables us to actually have so many engines on the aircraft. Heel veel batterijen en motoren in één vliegtuig. Hoe zit het dan met de brandveiligheid? Yeah, absolutely. And fire safety is a really important aspect, both from an operator perspective, but then also from the airport perspective. Current airports are equipped with firefighting equipment that is designed for conventional aircraft. As we introduce electric aircraft, there needs to be a transition there to firefighting equipment for battery fires. Having said that, one key aspect of batteries for aircraft is that those also need to be certified. And one certification requirement there is that you do not, or the likelihood of a thermal runaway in your batteries needs to be very, very low. So that means if one of the cells is going into thermal runaway, that it would start to burn essentially, that does not propagate to other cells. And there are several containment systems on the battery side that are designed to prevent that. Na heel wat testen met schaalmodellen is het nu tijd voor een één-op-één prototype. Our next steps here are really to step things up to a full-scale aircraft. So as I've mentioned, this engine behind me is already a full-scale engine. We are now starting the development process of a full-scale prototype aircraft. So this is going to happen in a few different steps. We will build a full-scale hardware, components first,
and then we will bring all of those together in a full-scale demonstrator aircraft. So the timeline there is probably around 2 to 3 years until we would have the first full-scale aircraft ready for first flight. Volledig opgeladen kan het vliegtuig zo'n 1000 kilometer vervliegen. That is baselined with today's high energy density batteries, which is a relevant flight range because it covers roughly 50% of all flights in the world statistically. That's a very relevant range. And then as batteries continue to improve, over the next 10, 20 years, that range of the aircraft will improve further as well. So that's really what we see as one of the nice benefits of electric aircraft is that you start with a good range, but then your asset actually improves over time.